Wel, leuk, Robbie zo. Robbe Groblaar. Dit is Robert hier. Vandaag is een goede dag, nee, mijn maat. Ja, Grobby, weet wat, het kan niet klaar nie worden. Het kan niet klaar op sulke omstandighede nie. Wat is dit? Hallo, generaal. Wat? Wat? Kom! We're going to survive. Today, we celebrate our Independence Day. Hoe is het, Grobby? Grobby! Doe die kop. Pluk is niet. Druk bij die gras. Varkenspoed. Pisang.